Beeld, ja, wat leuk man. Even een moffen heen doen. Ah, dit is een mooie moffen, hè? Prachtige moffen. Dit toch een van de bekendste daklozen van jou dat ik al droegen is. Hartstikke leuk, bezig met even sjoggen. Nee, dit is een live video. Ik zal dadelijk even een blok om hier trolley out. Oh, wat heb ik hem nou? In mezelf? Mijn eigen computer die had hem ervoor. Ja, verdomd, ik zat goed en nu gewoon. Niet zo apart, dan gaat echt internet kapot, zat Rutger B al zei. Rutger B die zei al, we nooit naar de markt gaan en dat, ja, ik weet niet wat hij nou zei, maar dat mag eens zien. Geweldig, ik vind het boet een tier kort, maar ik zat tot het door uit, zei de Rutger B. Nou inderdaad jong, zo is het maar correctheid. Dus we zullen even naar de boeten stappen. Even zien. Oh ja, dan kan ik, oh ja, dit ga ik net jaren dingen, dus ik moet het zelf even uitvinden. Ik zie dat ik hier maar een knopje, dan kan ik de camera nog omdraaien. Ja, maar ze dat zo. Het is ook heel moeilijk bij. Dit is fantastisch, nu al zin in, zei hij. Nou, dat hoop ik, jongen. Ik zal even naar boeten stappen. Ik zit wel in mij, ik had er zin in. Ja, had er ook zin in? Bart had er ook zin in. Die zit er. Ik kan wel iets op de markt zien. Wat zei ze nou weer? Want ik heb er geen sec van. Moet je naar de markt? Ik denk eerst in de markt daarin, ja. Ah, ik doe je zet Bart MK2. Ik een Bart. Ah, Orenbaard. Orenbaard, jongen. Nee, dat is ook in mij. Hoe is dat in mij? Ja. Nou, moet wel een meisje, jongen. Moet wel een meisje, hey. Wes is het hennis uit Don Carpio? Nou ja, dat is juist het wel, hè? Wat zijn we doen? Ja, we zitten in het kantoor. Een pilsje bij de print, nou ja, wat zal het zeggen, hè? Ik kan een beetje waaien, ik had er nog net een microfoon op, dus gewoon een microfoon van de telefoon. Dus ik heb echt geen idee hoe dit klinkt. Misschien jij maar aan door de hele tijd windgeroffel. Helemaal lekker op een struin, jong. Zeker, helemaal lekker op een struin. Ik heb een hele mooie selfie stick. Ik weet niet dat het een Schenk is trouwens. Hier is het een reflectie, maar ik heb een hele mooie selfie stick. Had ik vanmorgen bij de Action gekocht. Voor €3,50. €3,50 maar. Hey. Een mooie selfie stick had ik gekocht. Prachtig. Geweldig. Dus we zullen even naar de markt daarin. Ik zal even zien. Je kennen dit loopje inmiddels wel natuurlijk. Dit is een beetje mijn standaard loopje. En dan ren ik zo even die kant uit. Even zien. We zijn wel live, hè? Dat zijn heel wat oors, hè? Dus kan ik dat nog een beetje knippen, maar dit is gewoon echt met de compleet, zeg maar. Maar ik wil je... Oh, ik... Die kan dichter bij dan ik dacht hier. Dit is misschien. Maar goed opletten, want... Maar goed opletten hier, dan. Zo, misschien zo mooi. Het is prachtig mooi waar, hè? Met de zin erbij. Dat is wel fijn. Je zou het naderhand nog kunnen knippen en alsnog kunnen uploaden. Ja, dat is hartstikke helemaal gelijk in. Dat is zo kennen, ja. De vraag dan ook het bankje. Ik ga dit maar even zat, man. Als je ook wel even op vier komen. Hartstikke leuk, jongens. Iemand in een beetje is ook al bij genoeg. Dus dat gaat zo mooi wat. Dus we hebben een hier in de vogelzondfjordje. Hier is in vogelzondfjordje. Tja, dat gaat hartstikke mooi. Zo. Oef. Tja. Maar dit vind je wel lekker, zei de Sjen. Ja, juist. Ja. Ja. Het is wel een koude wind, vind ik. Wat zei je? Het is wel een koude wind. Ja, het is een koude wind, ja. Maar het is droog. Ja, dat is het belangrijkste, hè? Sjen, nou, ze vindt het lekker, hè? Ja, ja. Hij nog speciale ballen of is het gewoon een oude ballen? Ja, dit is gewoon een brune bal. Oh, zo. Dus, Volkoren? ja, ja. Kijk nog, nou, ja. Goed voor de vogels. Ja. Ja? Dat is het, jong. Helemaal gek ben je. Ja, Slucht ben je. Ja, Ja. Heb je nog een favoriete vogel of wel in? nou, maakt me niks uit. Nee, hè? Elke vogel is goed. Ja, wel. Helemaal gek die beesten, Ja, jong. ja. Helemaal gek, ja. Nou, succes nog maar even, hè? Ja, dankjewel. Ja, ze gaan verder in. Hoi. Ze gaan verder hier. Even op naar de merk. Daar is natuurlijk wat meer erop te helgen. Ja, meestal leuk even zo even live even, hè. Je had echt een heel hoog gevoel dan wanneer ik zelfs ja, bij de camera wat roeren, hè. Het is ook echt live, hè. Dus als er een loop wordt, dan heb ik maar gelijk weg van. Weer haast het bierke. Ja, maar beste mensen, ik drink op het stuit een bier, hè. Ik maai gewoon geweldig.
prachtige dry January. Dus even geen bier voor mij. Dan wordt het een 0.0. 0.0. Zo, maar wat langer uitscoren die selfie stick, maar dan wordt het zo'n toeristending, hè? Kijk of ik in wordt Chinees, maar zo'n selfie stick in de hand. Dat liep het nou al. Dat liep het nou al. Ik weet niet waar het is, maar ik zal hem even omdraaien. Dat is een Volvo. Of nee, een Polestar zelfs. Oh, een Polestar. Oh, de Polestar daar zeker. Prachtig. Een stukje rennen zo. Zo. Liewe Zijlstra, jongen, wat takste. Moord. Liewe Zijlstra, oh bliksem, denk er meneer. Zo. Zullen we de merk daarin heren. Machtig, zegt Fjouwer 2.0. Fjouwer 2.0. Zou dat verstaan? Shit. Het waait nog een beetje, het is een beetje kil. Mooi zo live. Ja, mooi hè? Het is heel los, hè? Het ziet er heel los uit. Leuk en leer zeg maar. Zo even zien hier. Ik denk dat het gezellig is. Hoi. Even zien. Ah Bart. Hoi Bart. Zo Bart, ik ben last op mijn merk. Zo. Hoi. Goeie. Zo, meestal zie je lekker een vis hier, een warm gebakken vis. Warm gebakken vis, machine, lekker hoor. Lekker eten. Zo. Een stukje hier terug in hier, machine. Mark II is de geüpgrade Bart, ja, dat is de betere versie. Prachtig, hè? Oh, lekker jongen, hier. Pastries of zo. Takste machine. Gerda's leuke keukentextiel hier. Hallo mevrouw. Oh, de croissants ben ik geleerd denk ik. Tjie, wat meisje hè? Het is prachtig waar hè, om even lekker even de markt te struinen. Wat net dan? Bert de Bakker is er hè? Bert de Bakker. Nou, goeiedag meneer, Jostien neemt de wachtje. Jostien neemt de wachtje? Ja hoor. Oké, nou succes met wachtje hè? Ik ben er. Ah, ik 043. Die komt zeker op het Belgebied 043. Ah, goeie. Hoi. Wat collega hè? Ja, bouw maar een vasttrekker direct. Ah, goeie. Hoi. Gezellig hier. Even shit, zo in omdraaien, zag je. Die man denkt later met rust, ja dat denkt iedereen denkt dat je helder van het tiert. Maar. Ah, goeiedag mevrouw. Dag. Heb je op een struin? Ik even op de struin. Ja, ik zie het, ja. Even biologisch op de struin, hè? Oh, biologisch? Ja, beeld van de biologische. Is het lekkerder? Heerlijk. Ja, hè? Ja, echt. Maar wat is er mee onderhouden? Want je hoort net hier dan met Noffel op zoek. Dat gaat wel weer roer. Oh, gaat er ook? Nou, dat is best nog. Dat is mooi. Nou, succes hè? Hier. Ja, en verder. Ik kon een brede camera pakken, had ik het idee zag. Dat is op zich net verkeerd. Maar goeie. Ik kreeg een klant met een stok. Ja. Ik hoop het net. We zitten er een naar de markt, ik weet het eigenlijk niet. Is een mevrouw nog een ooit? Die had lekker koffie, hè? De barbike. Ik heb koffie krijgen. Ja, goeiedag mevrouw. Je had de koffie weer bruin? Sorry? Je hebt de koffie weer bruin? Zeker. Ja? Wat ben je aan het maken? Cappuccino? Nou, ik maak nu even een mini flat white. Een mini Voor flat white? de jongen van de groenteboer. Oh, oké. Die komen altijd koffie halen hier. Ah, zo. Oké, nou Waar is de lekker. vlogcamera? Wat is dit nu? Nou, Ja, wat dit is nu mijn dat nou vlogcamera. weer? Hij is verkleind. Oh? Ik heb hem kleiner gemaakt. Even kijken. Ja, zo. Nu staat hij op selfie. Nu staat hij op selfie, ja. Zo. Nou, succes hè. Dank u. Hoi. Kom even binnenkort even kijken op de tuinen. Ik heb een zaakje geopend. Oh ja? Ja, tuinen 27. Tuin is En 27. is koffie ook. Nou, dan staat het goed. Ja, dit is live. Oh, op YouTube. Ja. Oh, nou jongens. Ja? Tuinen 27. Gratis koffie. Gratis zelfs. En mooie rozen. En mooie rozen. Nou, ik ken het bestikken. Ja, ik weet het niet.
Geen idee. Succes, hè? Hoi. Maar we daar dus heen, ja. Het is meestal natuurlijk het wind, hè, dat het live is. Dus, dan heb ik weer even deel hier. Shit, joh. Wat druk je net? Eduard, best te worden is in Blaja West. Ik weet net, ik ben vast een keer in Blaja West, maar dat heb me ook niet herinnerd, ik ken. Dat ik meerdere redenen had. Ik ga ervoor heen en zei Leeuwenzeilstraat. Nou ja, dan zit je er nou net, hè. Dus het is beter nou naar de markt te komen dan. Dus wat druk de hier. Wie het zie had ik al in Brok, hè. Dat zit uit de wereld meestal. Nee, wij hadden er toen al. Ja, precies. Shit. Oh ja. Hartstikke leuk dat je maar even jongen meisjes naar deze live video. Misschien zo mooi op de staat de bielight in de zin. Prachtig. Mooi je me even jongen. Ik ren even een blok door de markt. Ik geef het verder door de stad heen, denk ik. Even wat loeren hier. Wat er hier nou te beleven is. Wat leuke meisjes met te praten. Je weet maar nooit, hè. Ik ben nog meisjes hier. Ik kan beter met je praten hier, hè. Zo even zien dat er iemand met me praten wil. Even zien, dat is even loeren. Praat ik ook oud zijn, maar dit is een mooi hier op de achtergrond. Maar je had nog een klant, hè. Als er een klant had, dan... mag ik even wachten. Die wonder verkeerd natuurlijk, hè. Ah, shit, daar is er al. Shit, nou kijk maar met mijn praten. Shit, nou, hoe kun je het hier op merken? Ja, het rommelt al door. Het is mooi hier vandaag, Eduard. Ja. Dus nou, de klanten die er zijn, die komen doorgericht. Dus ze hebben ook de neiging om het uit te geven, dus dat is ook wel mooi. Dat is ook goed voor die. Ja. Dus ik, zit je net voor de hobby natuurlijk? Nee. Nou, het is wel een uit de hand gelopen hobby, dat moet ik wel even benadrukken. Ja. Dus maar ja, met dit weer is het geen straf om hier te staan. Dus. Nee. Nou, wat vervelend voor Cambuur juist, hè? Ja, ze gewoon spelen, maar het kon net. Ja, goed, dat is toch een kwestie van besluiteloosheid overdag. Hè? Dan laat ze op de laatste minuut aankomen of het wel of niet door kan gaan. Nee. Ja, dus dat gebeurt vaker helaas, niet alleen bij Cambuur, ook andere verenigingen. En ja, goed, shit happens. Dat betekent de batterij en de motivatie opladen voor het volgende moment. Wie is er heen nou net? Nee, wat weet ik wel, wie Utrecht toch? Of zo moest Dat is Cambuur Utrecht, nee, ik toch? zit er zelf niet heen. Ik was niet van plan daar naartoe te gaan, dus ik denk lekker voor de buis even kijken. Nee, want ik lees in de krant, of ja, voor mij is het in de krant, ik weet het niet meer, maar ze hingen die ook van ja, ik kan vooral die fans die er al die kant uit winnen. Ik denk van hoeveel mensen gewoon naar een wedstrijd daar van Cambuur, wat weet ASV, Hercules of zo, ik weet niet, die een amateurclub toch? Ja, nou goed, het is natuurlijk wel een cultclub aan het worden wat ze bij Ajax gesodemieterd. Oh, dat is weer dus, het, ja. Ja, dus daar is natuurlijk wel een bepaalde sfeer en een toon gezet. Dat willen we verwachten. Ja. Dat is lastig dus. Cambuur, ja, weet je, Cambuur is natuurlijk wel verplicht om daar goede zaken te doen. Dus er staat wel wat op spel. Je hebt alleen maar te verliezen uiteindelijk zulke wedstrijden als het. Eigenlijk kan je nog maar verliezen, hè? Ja, dat is maar Ajax mooi. Ja, dat kan je maken nog verliezen. Ja, dat is wel lekker. Nou, succes nog maar met de handel, hè? Dan zit ik nog even verder in hier. Ik ben nog live, dus. Kijk, leuk. Ja, een livestreampje. Een livestream, ja. Ik denk een stukje live dan. Maar ik weet niet heel wat ik mijn mof uit doe, want dan moet ik de camera weer omdraaien. Die werkt het net op die oren. Nou, bedankt hè. Succes hè. Ja, hetzelfde hè. Hoi. Ja, dat is een Cambuur-fan die man. Tenminste, dat idee heb ik altijd. Ja. Misschien niet dat het heel net en freak, want ik zoek een antwoord hier, maar gewoon een Cambuur gedeeld. Omdat ik denk dat ik dat ga jaren op. Ik weet het soms ook niet heel goed zitten. Maar ik weet gewoon maar van nu dat er een Cambuur-fan is. Je weet er gewoon van houden. Dus dan. Dus ik even wat verder zien dan mijn neus is. Even zien. Ja, het wordt verder Frans man. Dankjewel Albert. Hey Max, hoe gaat het met Dry January? Ja, het gaat hartstikke goed met Dry January. Ik ga met je drank gaan, dus in die zin gaat het goed, denk ik. Dus ja, we staan in deze maand daar. Daar zit er weer. Ja, daar zit er weer. Dit zijn de hangers. Nou, hast het met druk zeg ik. Hey, hij gaat naar je camera. Ja, wat is ervan? Nou, netjes. Ja, dit is een mooie camera. Hij is wat lichter, hè? Ja, net zo zwier. Nee, is net zo zwier, nee. Dus, hey. Ik ga het niet. Dan mag je wel even steen blauwen. Nee, maar ik ken een paar visjes alleen. Nee, die man die wil even op de film zetten. Oh, dat De Frieske. Ja, dat is mij wel, ja. Zo mooi mukje dit. Nee, de Frieske. Ik heb hier nog niet even scoren, dus. Ja, dat ziet er goed uit, ja. Mooi snorken. Dankjewel. Subtiel snorken is ook gewoon. Dat is een bekende auto. Nou, en dit is bekend. Jij bent een bekende auto? Ja, zeker. Ja. Waar ben je bekend van dan?
Waar ben je bekend van dan? Ergens van. Nee. Gewoon, ik ben gewoon Leeuwarden. Dit is gewoon- Ons kent ons, wij hebben maar een dorp hier. Ja, is van dwars? Leeuwarden heeft maar een dorp. Hoi. Die ken ik ook zoiets Oh, wel. Ik ken hem. nou bekend. Ook zijn die wat Oh, je wil... Nee, Nee, praat maar erheen. Ja, doe maar weg. Kom er maar Waar één is het bij. van dan? Ik ga een YouTube kanaal. Ik ben live op Ja. YouTube nou. Op de televisie. De Friese Dat vlogger. denk ik, ga gauw weg. Hij komt erbij, de Friese vlogger. Oh, dus die is Maar joh, ik is een soort snorken. Is dat een soort van is dat hip onder wat oudere mensen? Ja, de snorken? Hey, yes, dat hoe dat zo. Zo oud ben Ja, ik niet. oudere meisjes. Hoe oud ben je dan? Nou, doe eens een kort. Nou, ik weet het niet. Hij die is zo'n 60, die is toch iets ouder uit, maar 22. Nou, ik ben 79. Oh, bliksem. Ja, ik bliksem. schat me wat leger. Hey. Ja. Ik heb vrouw die past goed op mij. Oh, de vrouw past goed op jou? Dat is het geheim, want je oud willen willen. Ja, maar een goede vrouw zie je. Ja. Nou, is het zo of niet? Ja, dat is ook zo. Nou, Ja. Ja, wij blauw jong van geest. Oh ja? Dat scheelt niks. Jong van geest. ja. Ja, hè? Nou, gaat erop. Nou, harder zou ik zeggen, hè? Nou, als laatst even een mooie opname maken, daar bij de potmargen. Wat dan? Wat die weer pap maken? Ja, dat is die eerste ook, bij de tentje. Bij de potmargen. dat zeker. En dan stemmen dat trapje. Dan bestemmen ik al. Ja, ik zei die moest in en ik denk, ik meld me net. Geen idee. Ja, de scrollen zien en dan voert links. Ah, daar zitten die zwervers ook altijd. Ja, Oh, daar. Ja, daar. Ja, nee, ik kan met die man praten. ja met maar de daklozen, man. ze Ja. sloegen daar net wel. Nee, ik ken goed met je, hè? Oh, wel. Ik help ze wel eens, hè? Dus dan, Oh, dan ben ik heel aardig. Dan ben je een vriend. Ja, Ja, als je lui helpt, dan komen er elke week bij die. dat valt wat aan, joh. Hè? Ik zal even verder, meisje. Ik wens je een heel fijne dag. Oh, ik vond het Hè? hartstikke gezellig. Ja, het is heel gezellig, ja, zeker, ja. Maar ze even zien. Ja, zo, nou, is het mooi op dag. Dus dit voldoet wel. Ja, nou, dat wel. Ja, het is live, hè. Dit is een oors, hè. Dit is live. Zo is een camera en dan maak ik het daarna nog editen. En nou ben ik gewoon lekker live. En de meesten kunnen gelijk een reactie achterlaten, hè. De meesten nog een vraag Dat gaan. is nog voor het lijf. Ja, nog voor het live. De meesten nog vragen, dan kunnen ze nog gelijk stellen. En dan kunnen die gelijk meenemen. Dit is een jongens wel te Is dat? Ja, die show je geregeld in. Ja, hè. Die wil misschien wat contact maken. Ik weet het En niet. even pauze. Dat is alleen Jen. Nou, ik ga Nou, naar de fiets. succes, hè. Ik ga weer verder. Ja, dankjewel. Fijn weekend. Nog een weekend. Hondje. Verder jij hier, hè. Dus ja, dat weet je maar hier. Ik kan hem ook in de prullenbak gooien. Ik kan ze ook in de prullenbak gooien, dan wordt een blikje op de grond. Zie maar Shannon, kom weer even de Elsa. Dus ja, je kan gewoon reageren. Als je hem zegt van Rin even daarheen of voor sterren even Shannon, dan kan ik daar eventueel wing in. Hoeft net per se natuurlijk. Maar let het weten. Eduard, hing de tent nou gewoon door van de week? Jazeker, ja Dirk, ik had de tent die leidt bij u in het kantoor. En ik ben kort op zoek naar, ik weet niet nou, een week zijn net trouwens, maar naar die meneer die nou een tent zocht in elk geval. Dus dat komt goed, hè? Spelerkijn, altijd, ja joh, bij de Spelerkijn weet je wel, ja? Spelerkijn, dat is wel bekend. En ik ben wel bekend bij de Spelerkijn. Warhammer. Zo, nog weer even de... Dit had ik niet alleen zeker. Dit joh, gadverdamme. Wat vies lakkerij dit nou weer aan. Gadverdamme, is toch wel een mut. Dit wordt zo'n zeiksteekje natuurlijk, hè. Max zei ze, dit is net het meest fraaie steekje. Ah, het was sfeervol een steekje. Dat begon maar. Het roekje wordt nu weer. Het roekjes zijn nu weer. Drippet direct. Huh? Ken je het zo? Dat was een dom op mijn telefoon aan te denken. Nou, valt dat. En bij het Zeiland daar binnen is het toch live. Ja, inderdaad, ja. Dat is weer gek, ja. Ik kan dit Zeiland. Ja, maar ja, er is niks te beleven daar. Je hebt niks te beleven in het Zeiland. Oh, zo, je kan sneeuwen, ja. Ja, dat is sneeuwen. Oh, nee, dat is deze man die wordt lult. Nou, meisje. Wat is een man weg? Maar ze zien winkelkarken. Maar goed. Oh, die wint je echt. Hoe ik een apart skutter dit. Ja.
gewoon weer de Saint Del rennen. De Saint. De Saint. Moet opletten hier. Wanneer even over de wijze. We moesten net komen. Nou, de wijze, ja, dat wist je hoe het gaat dan. Er ging altijd mee wat aparte figuren om. Er hingen wat aparte figuren om bij de wijze die heel vaak net gefilmd worden. Daar kreeg je alleen maar gedonder van. Zo, maar zien. Nou. Nou, goeie. We zullen even deze kant op. De Chinese vrouw van Double FF is ook altijd zo aardig. Doet het vast goed live. Nou, welke Double FF? Die hier vlakbij denk ik net. Er zijn er 12 Double FF's toch? Dat is ook nog in Bulgaard, denk ik. Bulgaard. Mooi warenbriljant, goed met Gastelon. Ja, die is zeker mooi waar. Misschien zit erbij, hè? Misschien. Ze gaan proberen een mooi shot te maken van de. Nee, dat was ze net niet. Ze gaan een beetje mooi opkrijgen en zo. Ja, zeker, misschien. Prachtig. Misschien is een mooie. Mooi de wagen even, hè? Ik mag eigenlijk een keer met een gids. Mag even hier terug in een stadsgids. Leuk. Die kunnen wat meer over vertellen, want zo weet ik ook net hoe de historie van. Tommy, jongen hier. Je mag het naar de wijze stiekem, want vrouw Lief mag niet weten, kan Friese vlag in beelden schieten. Ja. Dat is ook wel weer, hè? Net iedereen die er komt, is het ook vrijgezel. Rico Z. En wat ook maar dat Jilt, dat ik eens even... Jilt, die doet Jilt. Zo, je kan mooi zitten, machine, prachtig mooi centje, machine. Ja. Die geweldig zitten hier. Machine, ja. Prachtig, net kom je hier even, hoe is het? Dit is van de Sint-Jacobstraat, de Sint-Jacobsstraat. Ik kan wel weer herinneren, hè. Hier zit de meneer van de Saint t-shirts. Toen we in het binnenstap had ik een klant. Dat is echt een klantje ook actief hier. Dat is nou weer een mooie t-shirts had hier van Green Day. Green Day had natuurlijk een nieuw album uit, Nirvana, mooie Queen. Prachtig, hè? De Saint, maar hij had een klant, jongen. Ik hoor net alle mensen hier. Oh wel, dat kan schelen. Zullen we even zien hier winnen? Ik wacht even, dan kom ik aan nog een keer misschien. Zo. Ah, daar hebben we. Nou, hoe is het met jou, meneer? Ik mis wel dat je hebt de immateriële schoonheid helemaal eruit geknipt. Is het? Okay. Dat was net het waardevolste wat ik ja, te is het vertellen zo? heb. Ja. Heb ik weer het verkeerde eruit geknipt? Nou ja, dat heb je helemaal eruit geknipt. Ja. Dus, ja, maar anders dan duren die video's ook 1,5 uur. Hè? Dat duurt misschien wat te lang. 1,5 uur? Nou, zo lang hebben we niet. Nee, niet? Oh, oké. Nee. Oh. Nee. Nou, sorry. Het gaat natuurlijk wel om de bomenkalender als opvolger van Bos. Dat hier helemaal langs die Elfsteden gaat. Ja. Die 365 bomen. Waar overal een immateriële schoonheid op komt. Oh ja, maar daar ben je zelf bezig met het project van de immateriële. Precies, ja, inderdaad. Want die ene mobiele boom blijft nog over, hè, 29 februari. Nee, dat ja, dat is ja, ik zou zeggen wanneer is 1 keer in de 4 jaar. Ja, ik zou net dan zeggen, is die ook mobiel. Die andere bomen die staan langs die Elfsteden. Hè. Ja, zo, ja. En daar komt dan een QR-code. En ik dacht van, ik krijg natuurlijk van de Friese vlogger ook een ingezonden stuk voor een immateriële schoonheid op 1 van die bomen. Nou, dan moet ik even kijken. Want die hebben me wel zo'n briefje gegeven. Is er een website dan? Moet ik iets mailen? Nee, het is alleen maar een mailadres. Mijn letterboom, @chinmail.com. Okay. En daar kunnen de mensen allemaal immateriële schoonheden ik weet ook dat het onthoudt. Ja, nou ja. Wacht even, ik heb hem wel nog. Ja, bij? Ja. Ik heb er eentje bij me. Dat is ook zo. Nu je het zegt. Even kijken. Ik kom net weer van de gemeente, we hebben hetzelfde verhaal, maar daar praat ik nou niet over. Nee, dat hebben we de vorige keer al. Ja, dat heb je goed gedaan, hebben heel veel mensen. Ja, veel mensen naar gekeken, hè? Ja, kijk eens. Oh, Shadia. Ja, dan neem je die in mij. Ja, ik heb er zelfs. Oh, ja? Ja, aan de achterkant, klopt. Oh ja, dan neem ik die wel in mij. Oh, ja. pardon.
Best, dan neem ik die even mee en dan zit ik er weer de in, ja? volgende keer weer tegenkom, Ja? dan ben ik benieuwd wat ze deze keer uitgeknipt Ja, hebben. kijk, ik kan het niet knippen, dit is live. Oh, dat is live. Oh, Dit is live, dus Oh. ik kan niet knippen, dus nu is het gewoon live. Oh, nee, de vorige keer heb je wel geknipt, heb je de plichtethicus heb je uitgelegd. Is het zo? Ja, ja. Oké. Ja. Oh, jij doet zoveel dus dat je daar niet meer aan Nee, herinnert. ik weet het allemaal niet meer. Ik vergeet ik wel eens wat, hè? Nee, ik vergeet veel meer. Ja, ook. Succes, hè? Hoi. Zullen we even zien? Oh, dit is de... Ja, de man van de Saint is dwaande. Ik zal het daar beginnen, maar die horen man weer krijgt voor. Ik heb zin in een oude bietensalade. Oh, dan maak ik dan naar de gringen de boot uit. Oh nee, dat is die Edwin Hazelhoff, zei dat. Edwin Hazelhoff en Sebastian Adema. Rode, erg lekker. Ja, even zien. We rennen even een stukje verder. We komen aan bij de prachtige Gouverneursplein. Dit stadhoudelijk hof, dat? Ja, denk ik, ja. Oh, mooi. Oh. Lekker mooi. Oh, je zet zo'n mooie zaak, hè? Hier, ik doe zo'n dry January, maar ik zie de hele ding van aan het voorbij is, hè? Dan ga ik hier weer even naar de spook, hè? En dan neem ik hem zo'n lekkere van die van deze, hè? Oh. Oeh, lekker. Lekker. Oh, lekker. Heerlijk. Dat is zo lekker, hè? De boekenpassage. Dus ja, we rennen nog even naar het Gouverneursplein. Er zijn Chamataire zo omhingend. Ook een stout, ja. Heerlijk, joh. Een stout bier. Dat had nog aardig wat sneeuw trouwens, hè? Maar dan komt het net in de sunlight. Misschien kan je een beetje gliederen. Het is wat rustiger hier, hè? Misschien moet ik toch wel een beetje richting het centrum. Want hier gebeurt verder net zo heel vol, denk ik. Nee, hier gebeurt weinig. Vrij weinig. Zonnebank, ja, Chris B. Edward, waar ga je heen? Ja, ik weet het zelf ook niet precies, waar mag je heen? Een Irish koffie bij een offelijke waar, ja joh. Hier is niks te beleven, nee, hier is echt niks te beleven. Ja, behalve dan Willem Lodewijk, graaf van Nassau. Die hebben we hier misschien prachtig, hè? Mooi stadhoudelijk hof, hè? Mooi, hè? Mooi hotel. Kan ik je aandelen, ja? Nee, mijn favoriete YouTubers uit de Proud Dutch Gamer. Gewoon die, hè? Ja, dankjewel. Maar direct was een keelplein hier op dit moment. Gauw je wij. Er staan vast wat markante figuren op het trap bij Jumbo Hoeksterend. Ja, dat is wie rek, maar jongen, Jumbo Hoeksterend, jongen, dan ben ik al lang onderwijs. Groet uit de Westerijn even. Hoe is het, jong? Ja, het is best, jong. Ik ben een mooi protest in, hè? Een blokje om even. Hoi, 1 en 2 fotografie met Marsum. Goeie dag. Wit Marsum. Ja, we hebben even een blokje. Ik word even zien. Ik ken even een beetje richting de Jumbo Hoekster End. Kijk wel een stukje heen rennen. Maar dan mag ik even via de voorstreek, denk ik, hè? De nastreek, of de achterstreek. Welke streek ga je met lijst? En ik moet even met meisjes gaan spreken natuurlijk, want nou praat ik maar weinig meisjes eigenlijk. En dit is een mevrouw hier. Zo. Nou, goeiedag mevrouw. Waar zie je heen? Ik zit bij naar huis. Oh, wat dan? Hij had wel pensioen in jou, Jere. Wat zo'n je? Je had je wel pensioen in jou. hier even een hapje. Oh, lekker, wat hij gewoon. Nou, 3 soorten zo. Oh, Een stokbrood. lekker. Heerlijk. Nou, heerlijk. Ja. Nou, goede bekomst. Ja, oké, dankjewel. Mooi petje, mevrouw. Ja, leuk hè? Ja. Hoi. Ja, hoi. Zo. En de zonnebank er weg? Nee, dat is op lekker wat. Oh, ja, dat zeg ik wel zo, ja. Ja, oké. Nou, succes hè. Hey, fijne dag. Hetzelfde. Zullen we even zien hier in het prachtige de Ewal hier. Hebben we even op de Ewal hier. Oh, dit is zo mooi hier. Leuke vlag, bedankt Edwin. Even op de Ewal. Vroeger met kantoor zitten. Hey, goedemiddag vanuit Drachten. Ja, goeie Drachten. Ik ga verhuizen naar Harlingen, zei de Witmarsen man. Hoe is het nou waar, jong?
Piet Marts is ook zo mooi. Mooi tuincentrum daar. Zo, ik kan ook even zitten daar. Lekker even. Zo, kennen we naar het huisje daar? Kennen we naar het huisje daar? Voor mij wel. Ja? Kent het hele? Hè? Hij is leeg. Oh, hij is leeg? Nou, dan wordt er vol toch? Ja, in principe wel, ja. Ik heb niks hier, hoor. Hè? Ik heb niks hier. Nee, oké. Nee, dat scheelt weer. Zo. Het voordeel van deze vlog is toch op de hoogte blijven van de mening op straat en zelf niet sociaal te hoeven doen. Nee, zo. Ik kan zelfs gewoon lekker tussen net sociaal werden. Je is naar de coffeeshop eten wat, nou dat ga ik gewoon uit hoor. Ja, dry January gewoon net zo, dat je natuurlijk net blowen kan, hè. Maar goed, nog zomaar de camera's hebben in een coffeeshop. Je mag eigenlijk wel proberen in, hè, maar de dry January. Nou ja. Zo maak ik net zo. Danny. Zo. Ja, het tuincentrum. Mijn vrouw die gaat dan wel naar het tuincentrum daar. Zo, die man die... advocaat Kappelhof. We zoeken helemaal aan de privacy van de mensen op straat te denken. Zit dossier op, hè? Ah. Ik denk er zeker om. Ik denk zeker om de privacy. Prachtig, hè? Ja. Goed, wie daar een rechtszaak onder de broek, hè? Dan kun je maar bellen. Bel je. Dat is het mooie ervan. Je mag zelfs bel je. Misschien mag ik alle week maar één bel je. Maar Kappelhof, vrij altijd een zaakje meer in. Bent er een zaakje mee toevallig of niet? Want hier, nou ja, oh, je doet de koffie meneer. Goeiedag meneer. Goeiedag. Hoe is het met jou? Uitstekend. Ja? Wij kennen elkaar. Ja, wij kennen elkaar, ja. Ja. U bent echt een koffieliefhebber. Ja, klopt. Nog steeds? Klopt. Ja, nog steeds. Ja? Maar ik ben een beetje op doorreis. Oh. Dus, Ja? druk. Ja. Oké, nou, succes hè. Hoi. Zo, goeie. Ja, de oude handyman, die had hem al een keer eerder in de video zitten. Bij de Os kan je ook Frieske duimpjes halen, een aanrader. Ja, oh, shit, is mensen echt in de zin. Dat bedoel ik, ja. Lekker eten, hè? Ja, dankjewel, hè. Oh, shit, het ziet er goed uit, hè? Ja, doe ik. Wat is dit, een broodje Clown Power? Nee, dit is de San Marco. Oh, lekker hoor. Heerlijk. Nou, lekker, geniet ervan, hè, in de zin en zo. Ja. Prachtig. Dat is de groet nemen met mijn collega, want ik ben op de vijf. Oké. Heel goed. Nou, de groet nemen nog niet meneer zijn collega's. Niet had gelijk. Zo, hè? Hartstikke leuk, nog even jongen meisjes. We rennen hier dus even over de straat, dit is de voorstreek. En we zijn onderwijs naar de Jumbo Hoeksterend. Want ik hier vregen als ik daar even heen rennen wil. Want er hangen altijd wel wat leuke meisjes daar rond bij de Jumbo Hoeksterend. Dus ik denk, ik ren er even een beetje die kant uit. En onderwijs, dan kom ik wel een beetje in chin. Dus dat rennen we even wat. Het is prachtig mooi waar, hè? Misschien is zo mooi, hè? Een van de mooiste gebouwen hier, hè? De apotheek hier. Zo. Zo. You motherfucker. Goeie. Dit is de apotheek. Hallo. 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 Kom. Ik film in de apotheek. Hè, maar dus ik kan ook omdraaien, maar... Zo. Zit er mooi op, hè? Wat zijn? Hè? Oh ja, hij is ook een draaien hier. Ik dacht... jongen, dit is echt, ja... Ik weet, dat was hij het laatste keer van. Soms bij die meesten had een beetje het idee dat een zogenaamde NPC. Een non-playable character. Beetje GTA-achtige stijl, hè? Jongen. Wat mannelijk weg. Je weet er soms net hoe ze reageren, hè? Nou. Het is wat zullen er aan het verredden. Zo. Nou, we hebben de Hoekstrand. Zie zo mooi toer, hè? Prachtig. Hij een mooi torenje, net.
het worden. Hier een mooie arkzaak. Ik is een mooi ark rijden hier. Ark. En ze hebben weer Hoekstrand. Zie je, daar de Jumbo Hoekstrand al. Ja, één keer zo'n flinke adem van zo'n persoon in adem weer de bezelgelijk smoor van me. Wat graasje en wat er op straat leidt. Je leidt er op straat hier. Wat is dit nou weer dan? Een brief. Oh, nou, dat vond ik ook wel. Dit is van de gemeente, jongen, van de belasting. Dan mag ik wel niet opruimen, jongen. Dan is het ook weer zoiets. Hierin, zo. Godverdamme. Wacht. Ja, een heel vlog een NPC-quest, ja. Wat een NPC. Ik heb een NPC-quest. Yeah. Zo, even. Hey, goeiedag. Wat zit er? Maar wat heb ik me herinneren? Oh. Nee, daar zit Keimpek nog. Dat is Keimpek. Er zit een Keimpek daarin. Er zit er een zinnen. Even een genietje van de zinnen? Ah, goeie. Hè? Ja, ik zou een beetje in de zinnen zitten. Gewoon limonade hoor. Dus Ja. Alles goed? Dry January, toch of niet? Nee joh. Nee? Oh, maar het is te lekker. Maar wat ben is hier of zo? Ik woon niet helemaal boven joh. Oh ja? Ja joh, helemaal boven. Het is, Mooi plakje joh. mijn dagelijkse cardio. 3 trappen op, 3 Ja, trappen dat naar is zo beneden. ja. Beneden gaat wat makkelijker dan naar boven. Het is niet warm hè, als het opkomst. Oh nee, eigenlijk is het beneden hè? Het is ook winterig hier trouwens. Ja, het is een winterige kant hier. Ze hebben dat windje jongen, dat is alles. Ja, dat valt dan is het gebakken. Is er nog wat tegengekomen in de stad? Ja, zeker. Leuke mensen. Komt die nog in? Ja, dankjewel. Ik ben nog live, hè? Dat is een oors. Oké, wauw. Ja, ooit ben ik altijd aan het opnemen, maar nu... Krijg je al reacties binnen? Ja, inderdaad. Er heb ik meestal de reacties achter, ja. Ja, hartstikke leuk, hè? Ja, dus ik ren even naar de Jumbo Hoekstrand en dan, dan wie krijg ik dan net. Ik zou weer lekker zoveel mogelijk van het zonnetje genieten. Ja, hè? Dat is die tip. De tip van de dag. Dat is wel de tip van de dag, ja. Ja, best. Tip van de dag. Nou, ik zou het roeren en dan geniet ik wel van de zinnen vanzelfs. Ja, even een rondje door de stad, even warm blijven. Ja, dat is een mooi schoentje jongen trouwens. Ja, dankjewel. Ja. Dat is Capino hoor. Kreeg stappers? Nee, dat is Jezus. Ja, niks. Nou, succes hè. Zet even filtertje in. Goed in hè. Ik zie je weer terug op je kanaal. Ja, is goed jongen. Hoi. Later. Maar dan gooi ze R erin te gooien. Letter. Als ik mensen die praten naar Fries, maar dan gooi ze R. Misschien even Sjen in de Prinsentuin. Dat is ook wel mooi figuur. Ja, ik ken daar ook een route erin dat ik mooi via de Prinsentuin. Hè? Zo. Hè? Dat is mooi de richting van mijn school. Ja, wat die squallen is. En je hebt er een Prinsentuin? Ja, die was een Prinsentuin. Dat is goed hoor. Goed. Dat is heerlijk waar hè. Prachtig hè. Wat een prachtige dag. Ja, het is echt een prachtige dag. Het is echt toen het bed raakt. Fantastisch. Zo. Zullen we je herinneren? Ja, is die maar aan meisje. Merk je al wat van je midlife crisis? Het zat. Nou, ik had net echt een midlife crisis. Misschien komt dat nog, maar dat komt nog wel een beetje in de periode dat het komt, maar toch? Vind je het er al wijzer, maat, in de midlife crisis? Oh, ik ben een oude man, je laat ik wel een scooter rijden. Dat is wel sneu. Hoe is het met jou? Toen zei hij, nou ja, net zo best, hè? Die heeft er helaas niet meer. Veel laat ik gewoon een scooter rijden, is dat het best? Is dat het best is? Ja. Ja. Zo gaat het hier dan, hè? Dan laten we niet helemaal scooter. Hier kun je heel lang herinneren. Trorin natuurlijk, dat doet nooit uit, maar daar komt je überhaupt het uit. Ja, inderdaad, mooi weer. Het is om te smoren in de bus. Om te smoren hier. Oh, ik ben wel jeder best, ja. Waar komt je nou ooit? Waarom zou je ooit heen gaan? Dat is heel net zo'n raar plakjes. Boven op de parkeergarage.
Die Hoekstrand. Van mij zijn dus uit hem even de oude Ljouwte krant. Ik denk dat de Ljouwte krant je voor zitten, denk ik dan. En toen is het oorzezen, hè? Skaters, ja, dat is echt wel zo'n skateplakje, hè? Zie, hij is eigenlijk een hele grote mooie tekening maken hier, in de sneeuw. Heel erg, zie, heel mooi, zie? Ik weet niet wat het is, maar het is echt een beheers die een mooie tekening maakt. Dat is juist weer de creativiteit van sommige mensen in de stad, hè? Mooi canvas heb ik dit, hè? Mooi uittekenen. Zo? Hier mij een wens. Zie maar, zien. Prachtig, hè? Mooi stukje kunst. Jongen, jongen. Skaters, hè? Dit is skaters dit. Typisch een skater. Skaters willen het echt. Oh, ze netjes, netjes. Dat waait je ook wat. Nou, ik heb weer de kant eruit. Zo, dan denk ik het was er nog heen. Zie je? Een sneeuwengel. Heel grote sneeuwengel dit. Zeer mooi. Mooi verkeer hier. Waar was in het kroegje geweest trouwens, dat weet ik nog nooit best. Eet geen gele sneeuw. Nee, ik zou niet best want ik geen gele sneeuw eten. Ik had trouwens geen honger, dus dat is onbelangrijk, dat scheelt ook wel. Mooie shots zijn, ze de railing daar zo, wauw. Prachtig, hè? Ja, scooter een keer. Zo. Dan ben ik even naar de Prinsentuin. De Prinsentuin. Wat je woord. Hebben we wat les van de wien of net? Ik weet het eigenlijk net. Ik ga geen koptelefoon of zo om wat te beharken. Te beharken. Zo, hè? Prachtig waar. Zo, hè? Vaker live gaan, leuk. Oh, dankjewel. Geen volk, nee, geen volk meer. Nee. Volk is spot. Ik doe even versterken hier. Dan heb je fietsen op, Sjen, moet fietsen. Hoor je het? Ja. Mooi hè? Oh, bliksem opletten heren. Zo kom je wel toe aan je gezondheid met het wandelen, ja hoor, Sjen. Hoi. Ik hou weer 400 stappen in, denk ik, ja. Dat zullen we, ja. Het waait woord. De wien helpt je nog alle dagen om. Zijn mooie trouwjurken. Prachtig. Mooi net. Ja, wat wil ik gaan net van zo'n selfie stick van een Action 52. Er zit zelfs nog een Bluetooth dingetje bij, maar tjens, ja. Zo'n Shell, dat ik het foto's van maak. Ja. Dat is een knapje. 52 met de Action. Niet heel. Hashtag no sponsoring. Zo. Een stukje erin, hè, naar de Prinsentuin. Maar goed, inderdaad, ik kom zo wel om in meters. Shit. Shit, dit is wat dit is. Ha, goeie. Hoi. Heb iedereen gehoord, zei je. Is het glad? Is het glad? Ja, soort van. Zie je? Is het glad? Ja. Het is ergens wel glad, maar het valt ook goed aan. Zie je, zo'n mooi stretchje dit, hè? Dit vind ik wel een mooi stretchje dit. Dat is een heel kwart stretchje. Zoals net van Horst, is heel snel weer uit. Het is wel van Horst, heel mooi stretchje. Maar zie je, zo mooi. Je weet via de Grote Kerk, hè? De Grote Kerkstraat. Het is net zo heel drukje natuurlijk. Ik ben een beetje in een rustig deel van Ljouwt. Heel rustig deel van Ljouwt. Oh, misschien zo mooi. Prachtig, hè? Heel rustig deel van Ljouwt, maar wel heel mooi deel van Ljouwt. Neem even een tientje White Widow mee, hè? Ja, dan maak ik het even via de Os. Ik ken hem mij niet, maar wij maken het dan
Aflevering. Het is een mooi stretch hier. Oh, de oud, hè? Dit joh. Die moeten we dus net ombellen hier. Wat is dit joh? Jongen. Wat een onzin. Ik had mooi de stickers hier. Dit fight sexism. Oké. Achter de grote kerk. Daar gebeurt het. Je kunt wel eens blij wezen. Oh, ik ga je mensen erdoor. Ja, zit ik goed dicht? Ja, dat is belangrijk of net? Ja, dat denk ik. Wordt al net. Dat ligt het bij al, ja. Nou, en op de struin, waar zit je heen? Wij zullen even de Waalse kerk bezinnen. De Waalse kerk, waar zit die? Waar zit die? In de Grootkerkenstraat en dan aan de linkerkant. Dat Oh, ja, dat is die hele mooie, hè? Dat is een heel mooi kerk, toch? Ja. Oh, wat zit je daar zien? Die heb je dan. Ja, maar was er even in? Ja, ik wil even niet. Ja, maar kijk mij. Wat laat je nou dan? Wat zit daar? Dat denk ik mij, ja. Dat is een heel mooi kerk, hè? Ja, ik kan de koers. Ik kan ook de kans om, ik erbij. Staat best wel hoor. We kunnen je levend verkopen hoor. Ja, wat? Nou, zijn ze niet van hier. Ik zeg, als wij Fries spreken, kunnen we je levend verkopen. Ben je een film aan het maken? Ja, ik maak een film, ja. Voor wat? Voor mijn YouTube kanaal, dat is de Friese vlogger. Oh. Ken je dat? Nee. Nou, ik ben... Dan ga je vragen de verkeerde man. Hè? Dat vraag je aan de verkeerde Ja, dat maakt niks uit. Nee, ik ga een YouTube kanaal en ik ben vaak ren ik hier wat door de auto heen en dan praat ik met de meesten om stritten wat. Ah ja. Ja, ik weet een beetje, wat doe ik eigenlijk? Ja, ik praat met meesten. Ja, veel meer is het eigenlijk niet. Nee, nou, het is een heel lang verhaal van mij, Jim, maar dit is heel kwart is dit het. Dan rennen we naar de Waalse kerk. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben een keer eerder geweest. Vandaar dat ik weet dat het heel mooi is. Ja, het is mooi. He, dat het, ik ben een keer met, we hadden een keer een stadstour gehad met BM Bilker. Oh ja. En die had dus toen even de Waalse kerk in waarschijnlijk. Ja, Beert is de deskundige op dat gebied. Ja, omdat ik wel connecties had van mijn Koningshoer en zulke dingen al jaren. En dat is natuurlijk zijn specialiteit. Ja. En dit is gewoon een heel mooi plakje. De verwacht het eigenlijk gewoon net. Nee. Huh? Nee, dat torentje in de verte, daar is nog de haring geboren. Ja, ik nog ja. Wij zo'n torentje. Alweer geschiedenis hier. Huh? Kijk, zij komt uit Greens en daar is neer. Nee, in Greens daar hebben ze niks. Dat Nee, is, daar daar gaan ze alleen wat borg. Daar gaan ze wat borgjes en dat is het ook wel wat. Precies. Dus ze komt hier om cultuur te snuiven. Ja, snap ik, ja. Nee, dat snap ik wel. Nou, ik deze week nog in Greens, dat vind ik leuk. En waar komt dat van het Waals? Je hebt in Amsterdam ook een Waalse kerk. Ja, dat ging Zo hier is het, toch? Ja, dit is toch? Ja. Die Frans spraken. Zo hier is de Waalse kerk, meisje. Maar Waals, omdat ze Frans-Belgisch. Oh ja, remonstranten die zitten hier. Ja. Dat had meestal te maken met hun status. Als je hogerop was, Ja, dan... dus de mensen van het Friese Hof, die gingen vermoedelijk hier kijken. Kijk, venez montons à la montagne de l'Éternel à la maison du Dieu de Jacob. Dus komt, God van Jacob. ja, komt, bestijg de berg des Heren, of de berg van de Ever. Dat is misschien ook een heel beetje spot, omdat het hier omhoog loopt. Ja, een beetje een berg hier. Hè? De auto is gebouwd op 3 terpen. Hè? Dat is een van de treien, denk ik. Kun je er zijn dan in de riep? Ja, we kennen niet. Oh, Johan Kai. Ik ben Kai. Zo? Net verder vertellen, ja? Nee, ik zal niks zeggen. Ja, dat komt op de YouTube nou. Dat kan je... Net verder vertellen, nee. Het is best wel aardig geheim. Precies, ja. Zo. En de remonstranten, die zitten hier nog in, hoe zit dat? Had die hier nog een chance dan? Die hij heeft toch één keer in de 2 weken changed. Ja, hè? Ja. Dat is prachtig, hè? Het is zelfs warm weer, de kaas die er nog weer. Ja, mooi. Maar dan vooral omdraaien, hè? Dit is op zich oké. Maar dan hier, hè? Dit is het, hè? Hier gaat het uiteindelijk om. Deze kerken die wie er al. En toen kwam Anne van Hannover als vrouw van de Friese stadhouder hier te wonen in het paleis, hier vlakbij.
Zij wie de vrouw van Willem Karel Hendrik Frieso. Ja, dat is de stadhouder, ja, hè? Ja. En mooi, zij kwam uit Londen en zij wie bevreunde mij de componist Hendel. En zij die verwerkt van muziek. En deze kerk hier ging een wargel. En zij had dit wargel schonken. Weet je? Om deze kerk. En dan hier zo'n beetje muziek in de buurt. Ja. Dat is de achtergrond van dit mooie wargel. Dat weer nog in de tijd dat er nog geen Bluetooth-boxen meer in. Hè? Precies. Precies. Ja. Ja, heel prachtig, hè? En kun je ook spelen dan? Hè? Ja, ik zal er even op sturen. Is dat? Ja. Nou dadelijk. Ja. Oh? Nou, het wapen hier rechts, daar zit een harp op. Dus dat is haar wapen, omdat ze muzikaal weer. En het linkerwapen is het wapen van haar man. Ja, ja, mooi hè? Maar wie val je of maar wie is het bro? Wat je wollen. Wat je wollen, hè? Nou, ik eerst ik dan eerst maar mij. Zo. Zo. Oh, leuk. Oh ja, alsjeblieft. Ja, je bent er ook. Slaat het zo, ja. Oh ja, zie maar, zie hier. Zie je? Geen straf. Klinkt mooi. Nou, klinkt prachtig, hè? Mooi. Oh, bijzonder even, hè? Komt helemaal zo spontaan, zie je? Dat is wel leuk. Prachtig, hè? Nou, hij had even jept. Ja, nou zeker prachtig, hè? Mooi. Hoe oud is zo'n wargel dan? Dit is uit Sontje 40. Sontje 40, hè? Dus ouder als wij te jaren. Ja. Oh, je zei het niet, hè? Ouder als wij te jaren? Wat zo is het? Ouder dan wij te jaren? Wat zei je nou? Hij is ouder dan... Ouder dan wij te jaren. Ja, wij beiden. Oké. Maar als je het goed vindt, dan stap ik bij de boeten daar. Best wij in mei. Ja, ook in mei? Nou, dan want ik zo nog naar de Prins Tunt daarin. Ik ren naar de Prins Tunt daar.
Dan zoek nog even nee, daar, even zien. Hier, denk ik. Zo, zie je? Nou, mooi hè? Wat zeker. Ja, dit was. Dat hier gaat toch niet, hè? Je weet niet soms net, hè, dat je uitkomt met zo'n soort dingen. Dat is wat mooi ervan, hè? Hierin waar ik gewoon op straat en dan komt er alles in. Zo, nou dan staat met de boerenkaart, prachtig. Mooi, hè? Ik zie juist net even donker hier, hoor. Heer, het licht tegemoet. Ja, nou super, hè. Tegen dank, hè? Ja, die. Een heel fijne dag en nog een weekend. Ja, hetzelfde. Ja, hondje. Hoi. Mooi. Get er maar gewoon een hondje de juiste meestens in komen, hè? Dan maak je wel leuke dingen mee. Oh, dit is de sponk. Zullen we naar de Preestuin, hè? Ja, we gaan naar de Preestuin. De Prinsentuin. Even zien. Ja, hier wel. Dat is zo de Kerkstraat, daar ik zelfs voor een tiertje wennen. Heel mooie stritten. African Child. Geweldig. Kijk even of onze nieuwe stagiair daar al weg is. Ja, inderdaad, ja. Zo. Nieuw. Komt hier ook even voorbij fietsen hier? Daar is hij nog. Sint-Antonie Gasthuis. Mooi hè? Mooi gebouw hè? Zo eronder rent door de auto, dan zie je echt prachtige dingen altijd. Dat is net zo'n rare ster. Krijgt hij ook een stagiaire vergoeding? Ja, die mag bij ons zitten. We gaan even naar de Prinsentuin, dus even zien wat er te beleven is. Even zien. Hoi dames. Nou, ik heb een tosti, dat is wat je krijgt. Hoi. Ik zet me gewoon nooit niet in, hoi. Een goeie, ik heb een goeie zeggen. Ach, een goeie. Ach, een goeie. Oh, ja, die remmen toch. Zullen we eens even loeren? Een koekenloeren. Dit is een prachtig mooie tuin. Ontworpen door een roodbaard of zoiets. Ik weet het niet. Ooit hebben we wel eens wat een tiertje gehad. Een tiertje dat we in de coronatijd, zeg maar zeggen, ze moesten wat livestreams maken voor oren. En ik mijn stad schetsen. En dan ben ik een keer van de Prinsentuin heen ran en dan kreeg alle weetjes om de oren. Ik ga ze helaas net al onthouden. Ze zijn op dit moment bezig in de Oldenhoven met de restauratie van de klokken. Oh, ik kan direct nog kijken daarin. Ik kan direct nog kijken even zien. Ik moet eerst deze berg maar even beklimmen hier. Het is een grote berg. Oh. Wat is het? Maar wel een beetje meer flirten hoor. Ja, ik ben wat. Ik hou me best in. Ik hou me nog flink in. Wat rent het weer uit de hand? Uit de hoon. Je bent ook dwaan blijkbaar. Ik word even snel weg. Ik heb ook gewoon op gas en dan maakt het uit. Wat maakt het uit? Ik weet niet, ik daar gewoon lekker daar. Ja, die een lekker Chinees man. Chinees. Ik kom mooi hier. Ik had volgens een concertje gewoon hier. Van mij hier had Herman Brood nog rust in te spelen. Huh? Best haast terug in internet? Beeld wordt wat minder. Nou, misschien wat. Ik weet het net, ik ga net met jongens en dus ik. Oh, sorry. Nou, voor mij net. Ik zou als ik een melding kreeg, had ik mijn internet minder worden. Dus ik weet het net, joh. De verbinding gewoon net zo goed. Wat net te zeggen. Is dat min? Is beeld min? Hebben we min beeld? Min beeld. Min beeld. Dat is een goede bal, ja. Zo, hier had ik hier een. Mooi.
Tja. Tja. Hoe krijg ik nog? Een mini snierpop. Een mini snierpop. Oh, daar houden we op de achtergrond misschien zo mooi. Het is best een beetje met de klokken aan. Het is mooi lucht, hè, met het sneeuw al. Ja. Paar keer vertaald dat is, maar het is geen frisk. Maar ja, de sneeuw die verdwijnt al. Ja, ik denk dat dit weekend zo dat ik weer wat de waaien ging en wat storm, dan weet je wel, het wordt weer warm. Dus dan is het winterwaren wel weer even voorbij, denk ik. Zij de waarman. Is een waarman. Ja, ik zit inmiddels wel in Shin. Ik zit last op 10.000 stappen nu bij, ja. Dat is niet best. Verbrand alles er weer in. De resolutie is nu 240. Oh, net heet. Die zullen zijn naar Ljout. Oh ja. Ik heb een berichtje tussentrouw. Zo, wat zin. Oh, is die zinnen vol erin. Kom eens een keer in Droeverham. Nou, misschien wel, ik weet het net. Ik kom net heel vaak in Droeverham. Ik ga er over het algemeen net heel veel. Nee, net heel veel redenen om naar Droeverham te gaan. Vroeger wel. Vroeger werden we bij in Droeverham. Droeverham. Nou, zo weer de orde houden. Even ja. Prachtig, hè? Komt binnenkort ook weer in Snets. Och, veel meer deze lijst van de Rabo-rieder. Is dat slecht inmiddels? Nou, dat is net best. Nou, dat was hier om op te houden, denk ik. Ik weet dat ik zelf niks verhoren onder de kwaliteit of iets dergelijks. Hoi. Ik heb zelfs niks onder de kwaliteit verhoren. Op mijn scherm zit het goed uit. Maar ja, I'm there on, hè? Oh, zo ja, zo, dat zei die man, hè? Zo. Dus met het dwaan, blijkbaar bij de klok nak je. Oh ja, zit ik, eerst ik mijn bakje omheen. Zo, ik zal er even heen rennen. Bakje erbij. Zo. Ja. Ik weet wat zo'n cel, maar. Ik ben benieuwd. Nou, wat zullen ze nog doen? Een klok en een van die klokken zit vast en de leupen is niet goed. Oh. Dat moet gerepareerd worden allemaal. Maar volgens mij gaan ze het ook gat in de toren maken, doen die klokken er allemaal los. Oké. Maar dat zal vandaag niet wezen. Nee, ik heb geen idee dat het zo door is of alleen maar een bakje omheen, maar. Ja, nee, dit is, de toren is ook een jaar gesmoken. Heb ik begrepen. Wat de? De toren is ook een jaar gesmoken. Oh ja, dat zijn hier sluiten. Ja. Oh. Nou, als je er gat in maakt, dan kun je mensen er niet op en neer laten lopen. Nee, ik zeg dat de wiezers er nooit net, dat iemand die opvalt, maar de wiezers die zitten er ook net in. Ja. Ik ken het bedrijf van de uurwerken is er al. Die staat daar. Oh ja, torenuurwerken, Velma. Een specifiek bedrijf dat zich bezighoudt met torenuurwerken. Dat lijkt mij een mooi vak. Ja, hè? Ja. Dus ik wel torenuurwerken maken wij wel, of torenuurwerk. Ja, ik dacht geschikt voor was weet ik, maar ik vind het wel een mooi vak. Ja, ik denk wel een beetje geduld van maar en wat precisiewerk. Zo, nee, ik weet eigenlijk niet, dit is wel torenuurwerken. Die hier staat, ik heb ze wel zien, dat is een groot ding hoor. Ja, kijk zo, ja. Daar passen mijn vingers wel in. Ja, kijk zo, ja. Kennen mijn PWA's vingers nog wat Het is al beter dan het horloge van mijn opa. Dan moet ik niet als met dit, nou ja. Ja. Nou best, ik zal even verder in. Ze zullen haar hier over mij te zien, maar die oude houden jullie. Huh? Nee, hoi. Denk ik tenminste. Toch?
Zo goed komen net met de oude hou. Die zit er al zo lang. Die zit er inmiddels al zo lang. Hoe is het met de kwaliteit? Meestal heb ik een goede kwaliteit of is het nog steeds 1240 2 pixels zeg maar. Nog steeds een random Rabo Reader kwaliteit. Ja. Dan rennen we die kant. Dan hebben we een kleine Kerkstraat. Daarna maak ik even wat helje voor de vrouw bij de Dille en Camilla. Echt belangrijk, hè? Hey, hoi! Hoe is het met jou, mevrouw? Ja, goed. Ja? Waar ben je onderwijs net aan? Naar de auto. Naar de auto? Je gaat voort? Ja, nee, ik ben allemaal buurtje. Je gaat in jou even letten? Ja. Ja, waar zit je nou heen dan? Nee, van Blowing Geld. Ja? Oh, oké. Nou, veel plezier naar jou dan. Hè? Hoi, hoi. De Schevertoren. Zo, nu in de Lietse Tjerkenstraat. Dat is nog een leuke livestream, maar als het toen komt heet man, hè? Dat is wel leuk. Er zit een reactie achter. Nu denkt iedereen dat het film voorbij is, maar zo'n feest is het ook nog net. Maar ze zijn prachtig. De Lietse Tjerkenstraat. Zal Lietse dit is. Zo. Die verbinding lijkt ze niet te herstellen. Maar ik had Troy vervelend, jammer. Nou dan de bakker, daar zit de koning van de PC. Capriaap is ook gezellig. Volgende keer een extra antenne mee. Ja, ik heb een betere verbinding gehad blijkbaar. Nou, dat zullen we even zien hoe dat even doorgaat. Want veel dat het zo'n slechte verbinding is. Dat is niks weg. Dat heb ik geen zin. En de volgende keer zullen we het even goed begluren. En bier, ja dat kan de volgende keer wel. Maar ik vind het hartstikke leuk om nota dat je hem zien had. Hier dank voor het zien en nota, want even een testje natuurlijk. Volgende keer ook even een microfoontje even had. Maar ik hoop dat de internetverbinding is uiteindelijk het belangrijkste. Ik heb een streamtas, weet je dat? Met een streamtas, die kun je bekend. Ja, goeie mevrouw. Ik ben een streamtas. Oh, ja. Ga je een streamtas toevallig of net? Of de tas aan jou? Nee. Geen streamtas? Nee? Gewoon een tas man, geen streamtas. Nee, ga je een streamkoffer of wat is dit? Ja, streamtas maar ga. Dat is geen Fries, hè? Ja, dat zal wel. Ik word nog running. Ja, je ook nog running? Ja? Nou, prettige paasdagen. Ja. Nou ja, dat is een soort van... Voorsdoom. Hè? Voorsdoom. Doe? Dat versteer ik net. Voordoom? Paasdagen. Oh, voordoom. Oh, jeetje. Dat is nog moeilijker. Ik dacht, ik ken al heel wat, maar het valt er niet bij jou, hakkel terug. Nou, nog een weekend. Hoi. Een streamtas. Ik moet dus een streamtas hebben. Weet je hoe die vinden kennen? Nou jongens, we zijn hier een prachtig beeld, mooi in het centrum hier. Gaan we wel mooi erop zetten, hè? Dan ben je al over naar Delwest. Nou, hier staat de einde hier, prachtig mooi. Wie dit nice tijd hier. Een extra vaccin nemen, oh ja, dat is weer ik. Ja. Wat zei je? Ik zie je altijd op YouTube. Ja, je zit ook wel eens naar op YouTube? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Oh, nou. Leuk weer. Leuke spontane gesprekken. Ja, dat bezie ik altijd mooi, ja. En dan zou je ook wel even langs. Ja. Rick wat Roster en heren. Wat markante figuren. Ja, ben je ook een markant figuur net? Ben je ook een markant figuur? Nee, ik niet, maar jij wel. Oh ja, ik wil. Nee, dat valt door daar. Heel leuk. Nou, ben je nog? Heel aardig, veel succes. Ja, dankjewel hè. Ontzettend. Ja, hoi. Nou, ik moet hier even naar de Dille en Camilla, want ik moet wat ga ik met dega voor, mol voor scones. Ik ben dit weekend ben ik jitje en mijn vrouw zo scones maakt. Een beetje, om even een beetje het Engelse gevoel even te krijgen. Dus ja, dat ik maar even, ja. Dat ik maar even naar Dus tegen dank voor het zien naar deze video. En ik wens jullie een hele fijn weekend. Heel noffelijk weekend en tot de volgende livestream. Ik ben heel benieuwd wat je merkt van voren. Is het nou echt de dagvoering of zullen we even een geëdite versie? Want ja, dit is natuurlijk wel echt ja, hoe het komt, hè? Zo komt het.
Komt zoals het komt op deze manier. Ik vind live zelf wel onnoffelijk. Ach ja, zit er verzijden. Ik geef maar gewoon wat steen, denk ik. Maak hem op. 40 hè? Euro 40 hier. 40 hier meestal. Prettige verjaardag, dankjewel. Nou, best wel mensen, dankjewel voor deze mooie reacties. Ik zou zeggen, nog een weekend nogmaals. Wat zei dat? Ik wil thuis draaien. Nee, ik zet nooit in. Mensen, echt hartstikke bedankt voor het zien. En tot de volgende keer weer. Even zien hoe doen we dit. Zo. Ja.